gaan bijna weg. Zin hoor? Ik heb er wel zin in, ja. Wel wat gestrest, maar meer, dat komt meer terug. Al die hutraces en gaan de verlengen om je heen. Dat doet altijd een beetje bang voor ongelukken. Wat nou, lekker bomen? Ja, we gingen leegrenner. En dan ben je dan de eerst begonnen? Nee, helaas. Ja, Wordt dat een meer voorteken of? nee, het wordt mooi daar, dus... 3, 2, 1. En heel veel succes allemaal. Oké, hier wel goed. Als het hier wel goed zit, ja, ik denk het wel. Maar ik. Maar als alternatief op valhelm? Nou, dat weet ik al net. Ja. Maar dat, nou ja, je maakt wat man om tussen 15.000. Nou? Om op te vallen. Ja. Morgen heren. 100 hier fietsalsterentocht. Dat is een bijzondere keer, hè? Ja, zeker. Groot jubileum, groot feest. Ik voor de vrijwilligers, ik voor de deelnemers. En het is schitterend waar, dus fantastisch. Ken het beter. Wat doe je hem nog speciaal? Nou, je hoort langs alle stempelposten, die hebben extra onklooien. Dus mooi spandoeken, verkleed, muziek erbij. Ik net te volle, dat de fietsers wat er ook in gaan. Maar ik doe gewoon de stempelpost met extra onklooid. Voor de 40ste keer, Erik. Keer vandaag, ja. Ja, 40 keer lukt. Ja, ik had nog weg het wel eens een paar keer overslaan, dus wat ziek. En, maar voor de rest 40 keer lukt, ja. In Friesland ben je fietser, dan jij de helft eten had te rijden. Zo, heerlijk jongen. Hoeveelste keer is dit? Dit wordt de 43e keer. Als je 100 hier besteden, dan kun je haast de predicaat enkele krijgen, hè? Dat hebben we helaas net gekregen, maar voor de komende keer penning. Dus ben weer Grutskop en jouw vertrekkende bestuurders die ben ridderd, dus of een lintje kregen. Dus fantastisch ik voor het werk wat zij al die heren hebben.